stoornis. Ja. Bij Gerrit Hille binnen. Juist. Gerrit Hoense Heerlijn. Ja. Ja. Best ik nou ja, dat zou je een hele domme vraag zien. Ik zeg wel eens, domme vragen bestaan niet. Maar best ik hoe noem je dat zeggen? Dat is anglofielen, mensen die gek zien van Engeland. Best ik gek van Amerika? Jawel, ja, eigenlijk wel. Ik ben er nog nooit geweest, ik durf niet in de vlieger. Maar ik heb met Amerika, eigenlijk ook met Amerikaanse auto's. Ik kom eigenlijk van Beringen vandaan. Ja. En daar hebben we de Rebeltat vroeger, rock'n'roll-vereniging. Daar heb ik wel eens van gehoord, ja. Ja, nou, ik was zo'n manke, automonteur. Voor het leren waar ik toen al werkte. De man was er ook bij. Die deed een onderhoorduk van die grote bek. En toen hebben we een keer een proefrit gemaakt. Met een auto langs het kanaal in Beringen. 170, ja dat vond ik geweldig. In een cabrio te waard verkocht. En dat is eigenlijk het verhaal erachter. En het is een levensstijl geworden van dit, inmiddels? Ja, ik ben alleen. Ik heb wel relaties gehad. Toen moest ik het altijd doen zoals zie je hoe je. En nou kan ik het doen zoals ik het wil. Gerrit gaat zien een eigen gang. Ja, precies. Hé, maar de auto hier, hè, waar ik dichtbij zie, Ja. is die van dich? Ja. Echt hoor? Ja, dat is mijn alles. Jeetje. Wat een apparaat. Wat is dat voor een... Dit is een Cadillac uit 1962. Ik heb hem bijna 22 jaar. Ik heb hem gekocht, wel van een handelaar, maar ik heb er grij ingevonden. Heb ik naar Amerika geschreven, heb ik een heel verhaal teruggekregen van dat was van papa. Papa overleden, de dochter heeft de auto laten spuiten in Amerika vanwege de lak verweerd was. En toen wist ze dat er naar Nederland kwam. En toen heb ik hem van handelaar gekocht. Maar dus dat de kilometerstand klopt, heb ik ook een certificaat van. En er staat bij, als ze niet klopt of als ze vervalt, weer 15 jaar gevangenisstraf. Ja, in Amerika is alles big, hè? Alles big. Ja. Ja. Maar dat heb ik 21 jaar. En ik ben degene die Classic USA-treffen organiseert. Dat is ook een heel verhaal. Wat is dat? Ik organiseer jaarlijks Ruiver het internationaal Classic USA Dat weet treffen. ik. Maar dit organiseert dat. Ja. Nou, dat Stond is die boete ook boven de... Ja, dan moet op tijd met de reclame beginnen. Vorig jaar was ik laat omdat ik ziek was, maar nou... We kennen nog net... Het beeld zien een beetje. Als Ben dan hier in de hoek gaat stonden, dan kennen nog boete het vrijheidsbeeld zien stonden. Ja, dat is ook iets... dat past hij binnen niet, dus dan maar boete. Maar dat staat er altijd bij in Ruiver. En dat is het toonmerk eigenlijk. En ik heb dat hier neergezet. En de mensen vingen dat schoen. Sommigen niet, maar ook sommigen wel. Ik ging naar de tandarts heen. En ik zei, ik moet even zeggen dat ik verroest ben. Waar ben je gewoon? Ik zeg, op een Kapellerwege Ruiver. Oh, ben je het vrijheidsbeeld in de buurt? Ik zeg, ja, precies toch. Ja, nou, het Classic USA-treffen, dat is ontstaan door ergernis. En we gingen met ons auto's, met een groepje, gingen we naar treffens in van Amerikaanse auto's. En de ergerde we ons dat we doorkomen. En dan neemt diegene 15 gulden af, toen nog niet, of euro. Dan kan ze door met een beetje muiten zitten, goedemorgen. En dan kan ze die in de auto neerzetten, that's it. En dan stond ze door en dan liep er volk rond en gingen rond die meer voeding als opvoeding kregen. Ja, die dan met zo'n minibike tussen die auto's door. De woei ze niks zeggen, bang dat ze dadelijk op die pants kreeg, zoals wij dat zeggen. Nou, toen zeiden we, is er eens ergens een treffen hoe ze met gelijkgezinde mensen die een stukje cultuur in stand willen gooien, een auto in zo goed mogelijk originele staat, om dat te gaan doen. Nou, zodoende ben ik er met begos. Eerst in Zwalmen net over de grens op de camping, maar dat waren nog 2 jaar al te klein. Toen de Witte Stijn, dat waren later ook te klein. En nu zitten we al een aantal jaren bij de manege hier in Ruiver. Oh, oké. Hey, en hoeveelste keer? Is dat in september? Ja, is altijd de eerste zondag in september. Nou is het dus de 14e keer. Dus ik wil dat eigenlijk nog de 15e keer doen. Maar dan mag ze alleen komen als er dus een Amerikaanse auto is die in perfecte staat verkeert. Nou, nee, het is...
Het zien auto's geen vents, geen kussens, geen hot rods en geen militari. Hoe een auto in zo goed mogelijk origineel staat. Dat er allemaal wielen op zitten. Maakt allemaal niks. Maar zodat wij een stukje cultuur van Amerika kunnen zien. Is het dan niet des te vreemder dat zichzelf nog nooit in Amerika is geweest? Ja, het heeft ook met deze te maken. Ja, ik niet. En ik denk dan, kan ik het toch ook zo doen. En ik kreeg camera van mij gewoon erin. Ik kreeg toch de foto van te zien, de verhalen van. Maar duidt dat geen pijn? Ik heb eigenlijk van vroeger wat geleerd. Was ze niet wet, duidt ik ook geen pijn. Ja, daar zit wat in. Ja, en ik heb het ook gemeten met. Sommigen gewoon op vakantie, kost een hoop geld. Na 14 dagen is het vergeten. Ik koop er liever het vuur. Dit duidt het. Dit duidt het? Ja. Ja, ik wou net kan ze er alleen op ontvangen? Nee, dan moet ik een kastje ertussen zitten. Want we hebben geen signalen meer via de ether. Hè. Vroeger die maar als ik er een kastje tussen zet, dan kan ze er nog altijd televisie op kijken. Ja. Zwart-wit neem ik. Ja. Ja. Onderwegend zwart-wit. Ja, mooi hè. Die leuk zou je dat zien, hè? Ja. De Duitsers is van 1959 of van 60. Dit is een Philips. Maar de werkt heb ik geen les aan. Is dat belangrijk dan voor dich, Gerrit, dat het ook werkt? Ja. Het moet wel werken. Dit ook. Dit werkte niet, maar dat werkt wel. Oh, verrek ja. Zo hadden ze dat vroeger, hè. Dan hadden ze er ook nog in de platenspeler in. Ja, de werkt heb ik gemaakt. Dat het weer duidt. En alweer, had ik net ook al gezien, daar hebben ze de mannen weer. Ja, de Blue Diamonds, ja. Want ik zag Ramona het singeltje er ook liggen. Ja. Wat zien die belangrijk voor dich? Nee, maar dit is wel... Kijk, ik ben van 58 en toen had je die ook een grote hit. Kijk, toen waren gewoon de beste mensen door. Is Ramona van 58? Ja. Dus, Ramona is van in de jaren 60, maar 1958 had je die ook al een hit. 60 jaar geleden. Hartstikke idee. Ja. En de jukebox heb ik dan pas. Oh, dat is die meest recente aanwinst? Ja. Ik zal hem eens aanzetten, dus... Wat leuk. En welk nummer wil ze? Oh, wacht, ik moet even kijken dat ik... Is er een liedje, Gerrit, wat bij je in een auto past? Ja, dat singeltje heb ik nou pas. Ja. En dat is... dat gaat over Cadillac, maar dat heb ik... dat zit hier nog niet in? Nee. Johnny Cash. Johnny Contant zit er ook in. Johnny Cash. Hij heeft het ook over een Cadillac die hij uit de fabriek stuk voor stuk. Ja. Of iets van de Shadows. Nou, was hij H9. Oh, geld erin. Kijk eens, wat. Kijk eens toch. Oh, god, guldens. Guldens, joh. Och, jong. Als we het dan toch over nostalgie hebben. Wat zeg ik nou, H9. H9. We gaan het niet verrooien. Nee. We gaan het niet verrooien. Maar dat moet ik wel doen. Moet er tot 4 gulden? Nee. Oh, dat is... dat moet het normaal. Nee, kijk, hij staat aan de hete. Is het de verkeerde koningin of zo? Nee, dat kan niet. Dat zal toch niet? Ja. Ja? Oh. Ja, nou, dit... ik heb hem maandag nog aangehad. Nee. Niet. Ja, dat is dan wel vreemd. Strange. Ja, dat kan ik zo niet. Dat is dan... nou, dat ken ik nog wel. En als we het dan toch over ooien... Nee. Het is... ja, die pakt hem niet. Nee, dan zie je het ook. Dat... Hè, verdorie. Ja. Hadden we ons toegespitst op... Ja, nou, we zien nog niet uitgetoeterd nostalgie. Dat ken hij dus al. Er is er nog meer. Dit is een beetje een eigen... kijk, nieuw en oud. Oh, je radio. Ja. En een moderne pick-up. En een gewone. Kijk.
Gerrit is niet voor één kaart te vangen. Nee, is wel raar, die jukebox is echt niet genoeg. Hé, maar dat worden nog eens geluidsboxen, hè, die vroeger in die apparaten zo. Hè? Ja, dit is allemaal nog lampen, hè. Dus, maar hij kunt maar gewoon een mooi geluid doen. Ik heb hier ook een radio staan met een handicap. Een radio met een handicap? Ja, die gaat alleen maar op LA. Dat zou je geen handicap willen nemen, Gerrit. Ik ga niet, maar daar heb ik altijd zo'n smergens aan. Zondagsmergens? Ja, van... Pieter Kiewiet? Ja, van 9 tot 11. Postbus 31? Ja, postbus 31. Daar heb ik dan smergens aan. Ja. Is er nog iets wat... zet de Blue Diamonds heel even iets zachter. Ja. Is er nog iets waarvan ze zegt van... Dat is mijn hechte wens? Of nee, ik ben eigenlijk gauw tevreden. Ik kom uit de gezin van 10 kinderen. En ja, goed dan... Best ook een beetje angst, dus, maar ik ben tevreden. Ik hoop dat het slaagt. Weer een klassiek USA-kaart treffen. Ik doe dat samen met de paardenvriend. Maar het is een heel fijn initiatief erbij. Omdat ze gebruiken dat geld, als er geld aan over is, voor de jeugd. En dat vind ik wel heel belangrijk. Want de jeugd heeft de toekomst. En ik vind ook dat nou zit dat ook een beetje... Ik zit in het bestuur van 2 oldtimerclubs. Dat het de was, voor de aanwas van onderhaaf... werd minder en die hebben ook andere interesses. Het zou dadelijk wel heel jammer zien als er bepaalde auto's weer de schot opgooien. En kijken wat er dadelijk werd met het milieu. Maar ja, dus allemaal zoiets verhoed, dat zien we nog wel. Elektromotor in die Cadillac? Doen ze al. In Amerika, ik heb het gezien. Ja. Hebben ze al. Weet ze trouwens dat de elektroauto al heel vroeg was? Er was een Porsche in 1900 zoveel al. En dat in Amerika van General Motors de auto's opgestapeld liggen op schot. Elektrische auto's nieuw gemaakt, nooit op de weg geweest. Want die heeft immers gekocht, die meer geld heeft. En die dus brandstof die verkopen, we hoeven geen namen te noemen. Maar die heeft dat patent gekocht.